jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Het is begonnen met eigenlijk met een klein geintje. Dat we zeiden van zullen we wat betekenen kunnen voor een ander. En dat we zo met iets wat we zelf erg leuk vinden om te doen. Onze creaties door kunnen verkopen aan een ander. De onkosten gaan eraf en alle opbrengst gaat elk jaar naar verschillende doelen. Soms gaan in het buitenland, soms in het binnenland. Meestal doen we 2 doelen. En dit jaar doen we maar 1 doel. En dat is eigenlijk voor Bloemkamp de bejaarden. En we wilden eigenlijk voor een duofiets gaan sparen. Klopt het dat je in ons ploeg ook nog een soort van bijnaam hadden? Ja, welke was jij? Heel soort namen. Nee, we staan eigenlijk bekend als de Famkes. Zo jeugdig en vrolijk als we altijd binnen nog. En daar hebben we ons eigenlijk onder inschreeuwen bij de bekend. Dat vonden we wel leuk. En wat is hier zo leuk om? Want je steekt er zelfs een heel soort tijd in. Ja, nou ja. Gewoon dat we maar eens trein binnen, dat we een heel soort lol hebben. En we doen iets wat we hartstikke leuk vinden. En er komen een soort mensen die we een plezier door. Waar ken je hem trein ook al van? Nou, het is begonnen van het Sjerken. Wij zijn van het Sjerken bezig, altijd voor de bloemen, altijd op de tafel staan. Speciaal kries, peerske en alles. Iets speciaals, de kriesbiemen optuigen en dat soort dingen. En zo hebben we ook getroffen. En zo is het eigenlijk begonnen. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a bright time, it's the right time. Hoe fanatiek gaat het er rond daar? Want als ik alleen nog wat surf naar deze werk rond, hè? Het gaat er vrij fanatiek aan toe. We zijn 's morgens vroeg bezig. En we zijn weer 's avonds tot 9:30, 10:00. Zijn we nog vaak heel druk bezig. En hoeveel dagen hebben we het dan over? We zijn vorige 2 weken geleden begonnen, dames, meiden. En we werken eigenlijk alleen maar door. En dat is zaterdag en ook soms zondags. Want dan is de broeikas leeg. En het glazen huis moet wel gevuld blijven, want uit Dava verkopen we. Alle kinderen vroeger wijzen met, want we zijn begonnen in een piepelkaart. Zo hadden de skaftgate. En dat is echt hartstikke lieds. En er stonden echt zo op een rijtje. En achter ons stonden de dozen withoeheug en onder een tafel. Dus als het gaan moest, dan moest eerst alles vet halen en dan moest iedereen aan de kant. En als het hier is, dan stoten ze alles eronder. Maar ja, als ik als achterste in de rij iets aan moest, dan moest iedereen uit de karren waaien. En het was koud en we zouden hier naar de oase Boetensteen in een bak water. Nou, vriezerig natuurlijk. We hebben een stukje van de stalkring. Hier Kjell vroeger de kei. En we hebben water erbij. We hebben zijn eigen wc. Dat is alweer heel handig. We hebben een kachel erbij. Dus we groeien het waai. Ze nodig met de koffie zelfs bracht. Dus dat is helemaal ideaal. That's the Jingle Bell Ride.